Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. I tell you folks, it's harder than it looks. It's a long way to the top if you wanna rock and roll. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Joert weer mij een bijzondere gast onder de tafel. Ik ken hem al een tijdje als muzikant. Hij zit ook heel vaak wel op het wetter. Een echte wetterman, wat dat onbelangrijk. En ik vind het leuk om eens even met hem terug te praten. In de volksmonen zeggen we dan Freek de Zwetser, maar het is Freek Samplonius. Ja, Samplonius, ja. Ja. Hoe is het? Ja, best. Ja, gaat lekker. We zijn lekker trouw aan het pian. De muziek gaat goed. En het werk gaat ook goed. Dus ja, ik moet het klaaien. 16 drokke tijden dan, zo'n maand als januari of juist? Nee, januari is vaak rustiger. Dat is vaak een rustigere maand. Alleen ik heb maar wat dingen wel wat druk, dus ik ga daar wat terug. Maar het begint vaak pas februari. Zo mensen krijgen de feestdagen aan. Dus nou is het eerst wel even rustig. Maar volgende week gaat het wel los. Je zit er altijd te zetten, hè? Want ik bedoel, best een man van optredens, van sfeer. Ja. Het is een bepaalde stemming. Ja, ik heb wel eens, als ik bijvoorbeeld de hele snel bijvoorbeeld op een boot buiten bezig geweest ben en zo, dat ik dan douche, dat ik in een huis kom en dat ik zeg, dan was het helemaal roezig, wist je wel? En dat ik dan zeg, gadverdamme, dan moet ik eigenlijk nog vet. Maar het door nog uit, ja. Ja, maar sinds heb ik altijd een chauffeur mee eigenlijk. En dat sleept me inderdaad wel aardig doorheen. Dat ik gewoon zoiets van, net omdat ik dan drinken kan, maar wel omdat ik dan zeg van, nou, ik ben ophalen en dan is het weer even gezellig. Hé hey, jongen, hoe is het en dit en dat? En dan stap je in de auto. Hey, en dan ben we erbij, weet je wel? En dan heb je er weer echt zin in. Ja. Dus dan, dat scheelt. Want vroeger toen ik echt, zeg maar, dat ik zelf overal heen reed, nou, dan zie je dan pas als je uit de auto stapt, dan dacht ik van, nou, kom op jong, dan gaan we weg. Ja, en terug corona heb ik zeggen dat het, want voor de corona ging ik op een gegeven moment echt wel een beetje, dat ik wel eens even zit van, nou, we weer hetzelfde kunstje, wist je wel. En toen na de corona, toen moest ik echt wel weer on de bak, zeg maar. En dan had ik maar uitdaging in. Dat scheelt wel. Ja, want ik ga mijn pro-artiesten niet tussen praten. Natuurlijk, we gaan al die coronaperiode meemaken. Ja. En dat had mij de meesten toch wel wat dienen. En vaak best wel wat positief. Dat ze even uit die achtbaan... Ja, nou, dat wel, want het weer inderdaad wel weer even lekker dat het even... eerst even rust, weer lekker. Alleen nog, dat ik gewoon soort dingen dat ik denk van... Nou ja, dat hier voor net zo hoeven. Dat op een gegeven moment weer dan maar de QR-codes en zo. Dat dan mensen die net vaccineerd weer net komen mochten. Nou, die dan. En daar weer ik gewoon eigenlijk valikant op tjen. Want ik vind gewoon, je moet iedereen gewoon zijn ding gunnen. En als je zegt dat iets vrij is, dan moet ik vrij letten. En dan moet je net zeggen van, ja, maar dan moest eerst dit, omdat het waan. Dus daar heb ik toen best wel een beetje op tjen. Nou, en toen heb ik zo van, nou jongens, als we beginnen met QR-codes, dan ga ik illegale optredens doen. Toen heb ik één illegale optreden en ik vet corona. Serieus? Ja. Maar ik leerde toen week ik al en toen heb ik het aan en nou ja. Ja, Frederik de actieveerder. Ja. Nou Als je wordt les van al trouwens. Helemaal niks. Nee. Ik werk, want ik ben wat een dwaskap van huis uit. Dat ik zou verdikken, nou, ik zou zien letten. Dat is er geen les van huis. Dus ik denk, ik ga het hak in en ik ga aan de gang. Alleen nog het enige wat ik op een gegeven moment hier weer, dat ik mijn geur en mijn smaak weer draken. En de band weer een proef kon, er was mooi citroensap. En dat ik zei, nou ja man, maar ik drink het wel op. En het, inderdaad, prouw niks, maar laat de les van de burger, jongen, van het zoer. En ik weer op een gegeven moment, want ja, op een gegeven moment in de klusjes thuis, ik kwam een beetje op, ik heb het hele hak geweest, alles keer maken. Ik denk, nou, wat zou ik nou? Ik denk, nou, ik ga even naar de boot, dan kom ik net meest in. Dus toen was ik op een boot bezig en toen was ik een steek hoeklijn aan het trotsliepje. Toen dacht ik, wat heb me heat aan de burger? Want er stond mijn jas in de fik en dat roekte ik dus net meer. Dus dat heb ik lijst van hem, maar voor de rest heb ik helemaal niks die lijst van. Hij alles weer om, die smaak in die geur? Ja. Dat loopt wel. Nou ja, dat er zijn mensen die er echt wel jelly dat hadden, maar ik heb 3 dagen aan of zo.
Ja. Dus, want toen zei mijn vrouw op een gegeven moment... Ja, maar waarom drinkt ze dan nog wel bier als het dan het proeft? Nee, maar ik zei het gevoel er nou wel. Zo inderdaad. Zolang het er maar bier is. Ja, mooi verhaal. Nee, wat ik merk is dat iedereen even zijn patroonlutsen is. Door die hele periode. Ik een beetje begonnen uit te denken van waarom doe ik dit? En is de manier waarop ik het doe nog wel leuk? Dus het is voor een artiest net wel een moment best om even na te denken. Ja, had dat creatief best om eens even naar die leven te zien van wat doe ik nou eigenlijk en is dit het nog wel? Nou, in zekere zin wel. Maar want ik ben van huis uit skipper. En daar kook ik gewoon lekker maar terug in. Dat maakt er niks uit. Dus ik wil eigenlijk even stappen maar varen. Omdat ik te druk in mijn muziek. En dat voelt vet. Dus toen dacht ik, nou jongens, ik weer varen. Dus ik ben weer op een boot gestapt en ik ben gewoon weer aan het varen. En eigenlijk wie dat wel rustig. Want omdat je dan weekends dus geen stress hebt. Omdat je net, ik weekends speel je met. Wie dat een stuk rustiger, maar ik vind varen hartstikke mooi en ik vind muziek hartstikke mooi. Dus ik hier net echt dat ik zei van, ik mis het in of ik mis het juist wel eigenlijk de muziek. Maar aan de andere kant denk ik, ik vind varen niet leuk en ik maak me er net zo druk om. Dat is het vaak. Want die tussen best toe stoppen met varen eigenlijk. Ja, dus eigenlijk wel. Het wetter. Ja. Ik nog van alles maar te krijgen, maar du best geen zeeman meer. Nee, wetters, maar. Ja, ik ben eigenlijk stappen als skipper omdat ik gewoon de muziek weer dus alle weekend en uit de week staan de hele weekend varen, maar dan ben je eigenlijk nooit meer thuis. En het kwam. Ik ben begonnen met handel in die boten. En ik had dan een compagnon, maat van me, en die kocht een boot. En die zei, nou, als het om verkeerd is, dan heeft het de winst. En zei, nou, dan delen we de winst, zeg maar. En dat doen, want ik heb gewoon, ik ben opgegroeid in de sleeboten en oude skippen. En daar heb ik gewoon toevallig best wel een beetje een soort verstaan van. Dus ik ken eigenlijk van 4 jaar, mijn maat zat en ik word een beetje botziek. Had ik een sleeboot heel in de 40 zat, zei ik al, die en die van die en die, dat vermoeden zit er in de derde erbouwd, weet je. En dat is zo, die jongen, dat kerst het dan het weten. En dat weet ik toevallig. Dus daarop weet ik altijd van, ik altijd wel een praatje met meisje en ik zei van, die boot, die ken ik wel, die is van die en die en zo. En daarop gunnen meisje, ik was wat. En dat rent goed en we handelden er lustig op los. Ik zei, morgen gaan we een boot ophalen en dan gaan we naar Oude Tongen bij Zeeland in de buurt. En dan met de trein de hele dag naar huis varen. En dan zetten we Maarten bij de Cape en dan zien we wel hoe het komt. Prachtig leven. Ja, dat is hartstikke mooi. Dat is, mijn maat en ik was, als zullen we er niks van vertingen, het reisje is al zo mooi, zei hij altijd. Hoe komt hij dan? Was dat met wie vervoer dan heen? Of? Nee, ik ga nou iemand vragen die u even brengt en dan het busje maar weer omneemt. Dan hebben we alles weer aan boord. En dan, want inderdaad, dan doen we dan wel, dan rijden we heen met een auto. En dan als we dan thuis zijn, dan haal ik maar mijn maat de auto op. Maar ik zei, we kennen geen patiënt niet aan dat die auto weer maar weer omneemt. Want dat lijkt het duur eigenlijk als je op een daal rijden moest. Ja. Oké, ja, handig betocht inderdaad. Geef het weer weiter houden. In vallen heeft het wetter, boten, zoals al zei. De handel was zien we geen zist. Maar eerst maar even naar de muziek. We hebben hem maar AC/DC. Ja. Topnummer. Een wat onbekender nummer. Vind ik wel eens even leuk trouwens. It's a long way to the top. If you wanna rock and roll. Precies. Waarom dit nummer? Dat was mijn eerste cd'tje. Ik was in Amsterdam met de boot met mijn huid en mem op vakantie en mijn pa en beppe. En ik denk dat mijn huid en mem een cassettespeler in de boot heen. Dus ik was naar zo'n pawnshop geweest, zeg maar. Waar mensen dan het spul verkopen omdat ze net volleerd in. En dan lag die cd. En ik denk, die moet ik mooi hebben. En toen ben ik bij Pa en Bep op het boord zitten, want die ging wel een cd-speler. En ik zit in de stuurhut en ik druk dit erin. En ik denk, dit is mooi. En toen kwam Bep op me binnen en Bep zei, dit is duivelsmuziek. En toen vond ik het nog volle mooi. Was die toen wel een beetje op te stellen als dwarsbol? Nee. Ja, ik ben altijd dwars geweest. Altijd. Ik denk als mijn huid mensen die kennen dat enorm beamen. Het altijd als liedje jonkje al dat in het paard zit, dan ran ik gewoon terug. Drukte ze gewoon aan de kant. Zei van, wat moest nou eigenlijk? En dat, zei dat gewoon. Is er een familie in je te vinden die daarop lijkt? Heid of Paken? Of Paken, 100%. Ja, ik denk dat ik, en daar heb ik altijd een heel soort bij geweest. Ik denk dat ik daar een heel soort van leerd heb.
En hij leeft niet meer helaas. Maar ik denk dat ik daar echt wel een soort van mooi kreeg en dat soort dingen. Dat ik maar heel soort dingen in mijn handelen in en zei ik dat we altijd dus paken, we altijd aan het handelen. Die zit altijd in de boten, het water. En ja, zeg ik dat dan. Hè? Hoe heet de paken? Henk Pander. Henk Pander. Ja. Paken Henk. Ja, Paken Henk. Of zei ze geen Paken Henk? Ja, Paken Henk. Ja, weet je altijd. Ja. We gaan een nummer van die. Salang in de Storm. Ja. Zullen we best even draaien? Ja, dat kan. Zeker. Gaan we het er straks even over. Dit is Frederik de Zwets. Tell me jij de koers. Zo ik zeg ze wat ik ga, daar zeg ze voor. Zo ik zeg wat ik doe, net zeg ze koer. Stel me nou toch jij de koers. Ak die een kroepje koer. Al wie het maar even dat ik die onrijd ze zoer. Salang in de Storm spelen. En nu viert toch Frederik de Zwets. Dat is Joert, mijn gast in dit 1 op 1 parteer. Echte naam Frederik Samplonius. Ik had het neiging om Samplonius te zeggen, maar... Dit is een Sampie. Ja, Sampie. Even hoe dit noemen, want we hier in het vaderplaat even over die Paken Henk. Ja. En dat hij een protte indruk op die makker had. Ja. Zeker als dwarsbongel. Ja. En dit ging eigenlijk hoe hem, maar hoe... Ik hoor oorpaken. Beide pakers, ja. Hij is 2 pakers gewoon. Ja, sommigen had je wel 3 of jouw pakers gewoon, maar... Nee, toen was het ja, op 12. ik ga het op 12, ja. En ik ben nou eens beide verneemd. Fijke Hendrik heet ik eigenlijk officieel. En mijn oorpaker die overleed in de coronatijd. En, net on corona zelf? Net on corona. Nee, die hier longontsteking en van alles. Ik weet niet meer krijgen. Wie wat een rollercoaster, zeg maar. Die kleren. Ja, het wie gebeurt. En toen, ik heb toen op zijn begrafenis spelen, want dan vregen beppen me. Ik vind dat zo ingewikkeld, jongen. Want ik ben helemaal net een man van emoties en zo. Maar ja, ik denk, ja, beppen dat graag wil. Toen hebben we nakken aan heavens door. Ging ze toen vregen. Nou ja, dat weer pakken. Die vond dat al een mooi nummer, dus dat heb ik toen dingen. Maar het was wel heel intiem, want er mocht alleen maar familie bijwijzen. Omdat van mij mochten maar 30 man het in. Dus ik denk dat er weer. Dus ja, dat weer op zich mooi dat dat aan de hand kan. Naar die ene onsje en dan alleen naar de groentje en dan speel je. En dat heb ik toen die en toen later toen kwam dit in en dat bedacht ik. En toen dacht ik, ja, god. Normaal ben ik altijd van de feestnummers en gezellig en leuk en zo. En toen hiek ik het skreund en dacht ik, ja, wat mukt dat mooi. Nou, toen ben je toch nog bij me geweest als eerste om het live, toen ik het live bij die op radio spelen. En toen later hebben we het opname. En dit is het resultaat. Ik vind het een prachtig nummer. En ja, even naar die schreeuwen. Gist eerst zelf zitten of had dit maar oren schreeuwen? Nee, dit heb ik zelfs gedaan. Ja. Echt pielen. Soms komt het zo niet dat het komt. Tekst trouwens? Of tekst, melodie? Ja, nee, ik hier wat melodie en dat hebben we wat oors maken. En toen hebben we het wat, die tekst die ik kan schreeuwen. En ja... Maar dat ben dan van die nummers, dat komt dan saai niet een keer, weet je wel. Dan in een schroef dat zo. En soms dan heb ik, want ik heb denk ik op mijn telefoon wel 40 hele oude maken nummers. En als dan in één heeft, is die niet groot schroef, dan denk ik, nou, dit is mooi. Dit is mooi slagen. Dat is het mooiste eigenlijk. En dan was de studio in, hè? En dan, wat ziet je, Heima had je de moelharp bijvoorbeeld? Ja. En Arie had de tolfsnarige gitaar spelen. Die ik toevallig ging in de murk. Zei, dat wil erin, dat wil erin. Maar ik denk, we moeten het wel een beetje kaal letten. Maar dat is dan wel mooi. Dat is maar Sietse. Sietse krijgt dat nummer. Nou, dit is het nummer. En dan moest er een moelharp op inspelen. Ja, dat is goed, het Sietse. En toen kwam ik bij BME en toen kwam Sietse. Toen zei hij, ja, maar ik ga dit nog even spelen. Ik ga dit even spelen. En dat maakt het helemaal oud. Dat we nog een liedje, gitaarlikjes en dingetjes en zo. Ja, nou ja, prachtig. Alles voor op zijn Ja, pakje. super invulling even. Ja. Dat die hele procedure, hè? Noemen, schreeuwen, studio in, overdubs, even om een jargon te broeken of die door de moelharp. Hoe had je dat in eigen maken? Is dat tradieren hier of Ja. hoe je dat proces eigenlijk in? Nou ja, eerst het begon bij mij al eigenlijk totdat Strawelte mij op een gegeven moment een keer vregen van Bosto Wol.
bij ons in het voorprogramma. Maar hoe wist Travelte dat je speelt? Nou, ik heb ooit een keer meegedaan aan de straat van de Hoenekap. Dat heb ik alleen nog wat verkeerd interpreteerd, zeg maar. En, want ik dacht, ik moet jongen, ze hadden de Hoenekap jongen. En dan moest het de roeghouders jongen. Dus ik zei, ik ben een roeghouder. Nou ja, klaar. Maar dat, nou, ik hier net doen. Maar dat filmpje stond op YouTube. En toen kwam Klaas Land en die stuurde me een berichtje via Twitter, Instagram, weet ik veel wat. Maar die stuurde me een berichtje. We vinden het leuk was Dost. Maar we willen graag eens een eigen nummers kruist. En dan moest we in het vaarprogramma. En ik dacht even bij Willem Wappik in Noorderwien. Ik denk, jeetje mina, wat moet dit worden? Nou ja. Maar ja, nummers kruin, 280 en zee. Eigenlijk nooit echt uitgebracht. Ja, dat moet altijd nog eens een keer. Maar dat heb ik toen bij de live spelen. En toen heb ik het voorprogramma van Travelte dienen. Toen dacht ik, nou erop pakken. Want ik denk dat nummers kruien, op zich is dat net zo moeilijk. Dat gaat hij wel aardig uit. En toen schreeuw ik iedereen weer bekend. Nou ja, en de rest is history. Want dat ging gewoon als een gag. Ja, maar even waarom? Dus op basis van eigenlijk een tussen aanhalingstekens misleren brul optreden, zo maak ik het is een soort prijsvraag. Dus lang leven de loop, bier en ik doe maar wat. Het van alles in werking zetten. Is die een hele artiestenschap eigenlijk ontstaan? Ja. Dat is toch fantastisch? Ja, misschien dat het hoor ik nog wel gebeurt weer, maar links en maar terug soms het geen zet het geen is. Wat is er überhaupt wel mij het meidje van muziek dwaande al? Ik bedoel, nee. ik ben ook wel een muziekliefhebber. Ja, maar zelf iets creëren is natuurlijk een heel ander verhaal. Ik begon, ooit heb ik een keer AMV-dingen een uur. Normaal zit dat door 2 uur, maar dat werd voor mij niet weggelegd. Algemene muzikale vorming? Ik kan nog steeds net nooit lezen. De blokfluit die donder ik altijd aan de kant. Mensen moesten oefenen. Ja, ik zei, nee, dat wordt net. Dit, dat. Wie niks zo. Nou, dan zouden ze, dan moest maar een instrument kiezen. Ik zou dan ook op drum lezen. Maar dat werd vol. Dus daar kwam het dat ik op gitaarles ging. En toen kwam ik op gitaarles. Dus zeiden ze, ja, dit moet speel je. Maar ik kon net nooit lezen. Dus ja, toen weet ja, wat moet je man? Nou, dan ging ze dat daar uitschreeuwen, maar weer niks aan. Ik vond er echt helemaal niks aan. En toen zei ze me van, nou ja, er is nog ergens een gitaarleraar. Dat is misschien ook wel leuk. En dat wie in Lemmer, Simon Buurstra heet die man. En toen kwam ik daar en toen zei hij, wat was het leren spelen? Toen dacht ik, maar dit is een hele horenvraag. Als doe must dit spelen. Toen zei ik, nou, daar is het zult zo springen als springen. Toen zei eerst even wat makkelijker dan. Oh ja, nou ja. Dus, maar toen zei ik, beginnen wij. En toen leerde ik akkoorden. En toen op een gegeven moment werd ik wat harder en dan kom je wel eens in het café. En in het café zei hij, maar Freek, ik wil wat spelen. Ja, ik wil wat spelen. En ik zongde dan, we gingen dan voorstellingen en dan van gitaarles. En daar zongde ik dan wel eens wat bij. En toen, van die kwamen we door. En dan zeiden ze, hier, dan wie is ergens in het café met die maat. En dan zeiden ze, hier is Erik van gitaar. En dan speelden ze wat. En dan zeiden ze, was ik bij u even op een die spelen? En zei, ken we je? Nou, en zei, ze ging dat wat. En toen op een gegeven moment, toen kwam het verhaal van Travelte. En toen kwam op een gegeven moment BME-boekings om mijn hoek. En die zeiden van, zoest ik voor u speel je worden. En toen ben ik dat verder ging, zeg maar. En toen ik begonnen mijn nummers op te nemen en zo. En iedereen werd bekend inderdaad. En toen volle meer nummers, ja. Zo dat wat ging. En dat in een relatief korte periode eigenlijk, hè? Ja, dat had net heel lang duren. Nee. Ja, mooi man. Ja. Mooi verhaal. Even wat naamverklarings. Klaas Land is van de band Travelte. Hij wil het manager. Ja. Is zelf ook muzikant, best overigens. Dus is bij BME, dus een boekingskantoor, hebben we laatst 2 gasten van gehoord. Fokko en Arie. Ja. En Arie Kupers helpt dan ook bij mij het schreeuwen van nummers en het produceren van. Voor de mensen die dat even net mee mag ik al even uitlezen. Ja. Travelte, daar gaan we even wat van draaien. Ja. Voorbeeld van je? Ja, zeker wel. Ja, ik vind dat wel mooie muziek, ja. Ik denk die moeten er tussen, want dat gaat zeker wat te maken met mijn muzikale carrière tot nu toe. Ik bedoel... Best vaak is Travelte West in die tijd of net? Of is er nog wat jong voor? Ik was er jong voor, ja. Ja, ik heb pas...
nou ja, dat ik in het voorprogramma stond weer de eerste concert van Strawelte voor mij. Maar ja, dat was wel dik aan de gang. Het was hartstikke leuk om eens mooi te maken. Ja, een bijzonder verhaal, hè? Ja, en toen, ja, want dat wie hier in Blakkie Poort volgens mij. En toen later heb ik nog in Droegeham Strawelte en een Hoenekap voor programma dingen. En dat vind ik wel leuk, want toen speel ik altijd maar een boek. Nou, dan is het bladmuziek, maar de tekst voor me en zo. En dat, ik koer de tekst, want ik ga altijd heel snel. Als ik 2-3 een keer een nummer, dan weet ik al wel graag hoe de tekst gaat. En toen kwam de wie daarin, die speelde de Doedelzak op dat evenement. En die zei tegen me, waarom is er dat boek voor je? Ja, ik zei, voor de tekst. Maar ze kerst ik wel zonder. En ik dacht, ja, dat ken het. Nee, ik zei dat jou niet zeker. Ja, maar hij denkt zo dat die meeste jaren toch een keer een foute tekst stuurt. Ja, ik zei, ja, ik weet het niet. Ik wil het risico nog net rennen. Hij heeft altijd die-hard fans bij, hè? Dit alles, Ja, alles, ja, nou ja, klaar. Maar op een gegeven moment, als je dit vaker doet, dan heb je niet op een gegeven moment zoiets van... ja, dat is juist mensen van zo, je jongt het verkeerd. En dan zat hij horen, wat is er? Lip maar. En dan gaat het net. En dan dacht ik van, dat gaat ik nergens hoor. Dus toen dacht ik ga op met dat boek. En dat joeg me echt wel een beeld vrijheid. Want ik was gewoon volle vrijer in beweging, zijn hoe het publiek. Even een grapje tussen te en even wat. In het begin ben je altijd wat zenuwachtig en zo. En dat is dan ook gewoon helemaal oud. Want ik kom gewoon en dan zeg ik, wat wil je hebben? En dan zeggen ze, nou, had je een verzoekje? Dan zeg je, ja, dat en dat. En dan denk ik, maar ik ken altijd een muziekje. En dan begin ik wat te pielen. En oh ja, dat gaat wel aardig. En als ik dan 2-3 akkoorden speel, of een couplet en een refrein. En dan zeg ik, nou, dit weet je, verder ken ik hem net. Nou, dan vind je dat hartstikke mooi. En dan ga ik verder met het volgende nummer. En dat is gewoon, ja, dat jouwt die de vrijheid om gewoon even echt feest te maken. Is dan misschien echt meer entertainer dan muzikant? 100%. Ja, ik ben echt een waardeloze muzikant. Ik kan echt, ik zit wel eens te gek, ik kan 3 akkoorden en hem wat ophouden, maar dat valt mij. De meeste geniale noemers ben ik op 3 akkoorden Daarom. Dus ik kom er altijd een heel hard mee en ik sla me er al aardig terug. Maar ik ken inderdaad, ik ken wel meer dan 3, maar ik ben echt een hele goede gitarist. En dat is gewoon, ik denk echt dat ik het van het entertainen heb, het gewoon van het grapje tussen droog en even een opzwepend wutje tussen terug en even wat flauw grappen. Ik bedoel, mijn maat zit dan ik was. En vaak hebben meestal de dingen in de gaten, wist je wel, dat is toch bepaalde grapjes tussen terug. Maar soms zie ik wel gewoon dat ik een dikke boer in de microfoon lit of zo. En mijn maat, die chauffeurs die dan mooi binnen en zo, dat die helemaal in schul is en dat is gewoon maar 12 draaien. Dus, wat dat hij nou is dat. Maar dat is leuk. En dat is grappig. En dat houdt het ik leuk. We gaan draaien van Strawelte. Noem het Grains. Ja, ik kan aan de restaurant reizen, wie daar stil bij wie je meis. Maar op is weer de soort, mij met zijn hele hand. En ik, hier, een man op zien op een, op een, op een, op een. Ja, ik, hier, een man op zien op een, op een, op een, op een. Ik was in een grande pot, wat mijn broek niet al los kot. En op de groen is de oud, je doet zijn kring zitten nou. En ik, hier, een man op zien op een, op een, op een, op een. Ja, ik, hier, een man op zien op een, op een, op een, op een. De eerste mossel ik beslut, zijn eerste dus die volle rut. De oren zijn er aan toen heel uit, hij heeft hem met de witte skut. En ik, hier, een man op zien op een, Ja, tuurlijk. Strawelte. Prachtig nummer trouwens, Grains. Stip het listje van mijn gast, die hoort als correct iets kekelhast. Frederik de Zwetser, tenminste dat is zijn artiestennaam, is Joert bij u te gast. Mooi om eens even wat verder te praten met een man die het vooral met muziek de waarde is. Maar daar eens even hoe vooral een man van het wetter is. Hoe je dat kwam. In die hele familie op het wetter bijna, om het zo maar zo te doen. Ja, is Paak, wie skipper ik. En die is geboren op het schip. En
Ja, dat was eigenlijk al heel jong dat ik dat al bepaald hier. Dat ik het water op zoek. Want ik kwam op een basisschool en toen zei ik sinds mij, wat moet ik op deze school? Want ik haal je dan uit mijn vaderwees. Waar is die squalm? In Wikkel. Ja, want toen had ze toen Skalen, ja. Maar ik kom met gasten aan. Ja, nee, vind ik mooi. Maar op even zo praat ik, Gasterlands. Ja, en, maar dus ik zei, ja, ik ga je nooit mijn vader wezen. En de juf weet niet eens wat een helling is. Nou, wat doe je dat dan, weet je? Ja. En dat wie gewoon, ja, dus dat wie er al heel betiet dat ik dacht van dit wordt het varen. En toen ik 12 weer ben ik naar huis ging, naar de binnenvaartschalen. En daar zit ik intern. Wie is het een C-baby of net? Ja, C-baby, ja. Ja. Zo snel namen ze dat, ja. Ja, en dat weer wel grappig. Want ik zie het op die oren namelijk. Oh, op RSG? De MSVS, de Middelbare School voor Scheepswerktuigbouwkunde. Oké. En wij gingen dan op uw manier altijd de gag bij de C-baby. Ja, maar dat weer in Haas weer dat al onbekend. Dat weer in de C-babies, ja. En ik moest daar dan intern, want ja, dat we gewoon te 4 rieden uitwikkelen om op een deel te gaan. Wie ik net verplicht? Nee, wie net verplicht. Van mij wel 1 jaar. Want ik hier inderdaad jongens die dan 1 jaar verplicht. Maar ik denk dat er bij u al een beetje oud weer. Want volgens mij ben ik wel bepaald en is die helemaal het intern zetten. En moest ook dat pakje hoor of net? Nee, dat pak je echt nooit aan hand. Ze winnen wel echt van de regeltjes, ja. Want als wij in het restaurant hier bijvoorbeeld balen, moesten ze met mensen varken eten, zulke dingen, wist je wel. Dan moest het in hier kamphuis beneden komen. Of een pet op mocht net als in eetzalen, zulke dingen. Dus ja, dat zijn echt wel streng in die zin, maar bepaalde dingen. Maar ik denk net dat je daar volle minder van wordt, want daar leek ik wel een soort van. Alleen nog, ik dat beleefd van hoe zo? U die vertrouwde om jou geweest, is er niet eens tussen een jongeren en jongens, mag ik zeggen? Ik denk dat het met me meer moeite mee is ikzelf. Maar ik moet wel zeggen, achteruit denk ik wel, Tolen is wel jong. Nou, want ik bedoel, ja, je bent... Is Heimwee? Wol is hand, dat start is van Wiek Mathuis, maar net echt. Nee, maar net een brutsen hart. Nee. Tuurlijk ga je wel eens denken dat je vooral even puber bent en dan verdomme, en toen zit zeg ik net zo verkeerd. En maar jeetje is zo'n ding. Net eerst mijn eigen jeetje, maar ik bedoel, het is mijn jeetje weer eens hier. Iedereen er even en zo. En dan zit op schaal. Ik ga vandaar wat ook, you know. Dus dat wel. Maar voor de rest, ik daar net zo volle moeite mee. Maar ik weet wel van de spaken die moest vroeger naar het internaat. Want zien had met mijn niks-skipper. En die wie gewoon 8. Maar die wie dan echt het hele jaar, zeg maar. En die ging naar Grains. Nou ja, als 8-jarig jonkie weer van mij, je versteent de meesten net. Want ja, dus we Fries praten. En in het begin zag ik Greenslanders zin hem te lullen. Nou, die snapte echt net dat ik uit mezelf naar een internaat ging. Dat ze jonkie, dat doet dan net. Ik vond het verschrikkelijk. En ook is hij zelf daarheen. Ja, ik zei, ik wil varen pakken. Dat leek het me mooi. Nou ja. Maar dus, ik heb me de beste erin slaan. En op ben ik gewoon, toen ik 16 weer ben ik begonnen met varen. En toen ik jochentje weer ik mijn vader bewezen. En toen ben ik opnieuw met de skipper geworden, zeg maar. Ja, want wie dat in Dream, want ik is natuurlijk stuurman worden. Ja, nee, ik was skipper worden. Toen ik weer maar krijg matroos en ik moest aan de boot beginnen in geld. Dus dat ik dacht, ik moet geld zorgen dat ik in die steward kom. Ja, nee, ik ben net zo'n hele geweldige matroos volgens mij. Wat had je een eigen skip hoor? Nou, ik heb wel een boot. Nou, voor mezelf een sleepboot. Ja, mooi ja. sleepboot. Ja. Je broekt meer voor de vakantie, zeg ik het. Ja, we doen wel eens even wat ophalen of zo. Dus ja, en dan moet ik altijd van alles mooi. Helaas hebben we een skip ophalen uit Amsterdam. En dat was wel grappig. Er lag een oude politieboot in Amsterdam. En er stond een zielboot op Marktplaats. En er stond bij, tevens heb ik ook nog een oud sleepbootje. Nou, ik zei, het is mijn maat. Ik zei, moet maar even heen. Dus ik bij die man op. Ik zei, met wat bootje, hè? Oh, ja, nou, kom maar even zien. Ik zei, ja, maar ik zei, wij hebben het hoor. Ah, die is een prijsje. Oh, ik zei, dat moet wel weten. Dan wij erheen. En het ding was een gerenbuurt. Dat was echt net best. Maar het ruinde ik het weer abnormaal. Zag het dat ruinen. En toen zei die man die is de rondleiding joh, dat bootje zei, kom ons even in het skip. Hij zei, dan steen we hem droog. Hij zei, die is ik wat de cape. Oh, ik zei,
blijf je. En een band, jongen, dat is geen junk op binnen. En het weer zo'n visitering zo dat ben. Wat zei ik? Maar ik leer, puntje bepaald je. Alles moest bij mij. Dus we gingen beide skippen gekocht. En, maar ja, dan ben je van Amsterdam naar Friesland. Dus, hup, ons boord pakt. En er zit geen motor in dat skip. Dus, dat skip mooi, het boord zit er langs zijde en varen. Dus wij, Amsterdam, Enkhuizen. De jongens in Enkhuizen. En wie in jeetje, dat we zo in het café. En mooi zitten. Maar toen weet ik alweer 11 jaar en dat ik op kooi live zelf. En ik was mensen om jaren horen waar ik bellen. En toen dacht ik, bliksem, nou dan moeten we ook maar varen. Maar ik zie de jongens van naar de winst, jongen, alleen nog de mensen net waar hoe het was. Maar ik hier wel wat horen, dingen nog hollen, ik ben net zo heel vet. Je wist wat zwier in de hollen. Ja, dus ik denk, nou maar varen. En we zullen staveren. Ik denk op een gegeven moment... Even voor de leek, dus tekst dan gewoon het iets normaal? Ja. Dat kind wel spoken, hè? Nou ja, dus dat weer. Dus ik wat er aan de hand weer. En ik weer mijn spanband zit ik erachter koppelen. En op een gegeven moment dacht ik ga net naar staveren, want dan versoepen we met spul. Dus ik denk, ik ga opsteken, in de wien op naar Lemmer. En ik stuur op en toen weet ik pats en beide spanbanden die knapten eruit. En ik zei, hup, oerspringen, losgooien die rotzooi. Want ik denk, dan sleep ik de bende wel, want dan heb je wat meer speling. Maar op een gegeven moment dat skip, we hier niet een held bij, die is echt oorsprong. En die gooide dus de boel los. En dat skip, dat draaide achter me. Maar ik ging naar die oude politieboord bij me langs zitten. En ik voelde de was op de golven. En dat ding dat kwam soms ter hechte van mijn stuur. Dat ik denk, oh jezus. En op een gegeven moment ineens shock die politieboord. Ik de was ouder doen. Ik zit in mijn maat. Ik zei, iets doe hij dan net die politieboord losgooid. Hij zei, nee, ik net hier. Maar wat er gebeurt, die boulders winnen gewoon het dek wat kraapt. Want de was erachter. Oh, toen op een moment, ik zei, Heer Jezus. Nou, en op een moment dat skip ik de was op golven en er zit een soort laadgeek op die heel hard heen en weer begon te zwaaien. En die andere jongens stonden nog op dat skip. Dus die politieboot was vastknoopt en rondje eromheen varen, dat andere skip aanpikt. Nou, toen de politieboot er, ik maar achteraan. Maar ja, die hier de roerke was. En er zit krijg boven de waterlijn zit een gat de grootte van een vuist. En hier we wat peur indrukt zo van, nou, dan is het wel even dicht. Maar ik denk elke keer, want dat roerke ging was. Dus dan, ja, ik doe nou eenmaal mijn hand voor, maar hij voelde dus dwars. En dan voelde er helemaal scheef. En toen op een gegeven moment in mijn oormaat weer oorsprong. En die had dan, mijn sjarbaan had er dat roerke rug gekregen. Nou, ik ben op een blij dat we op Lemmer winnen. Het was een heel avontuur. Dus ja, wat zeg ik was een boekje schrijven. Wat waren mijn maatjes. Maar mijn maatjes echt altijd wat mooi. Even naar de praktijk, want er komt thuis met het spul. Waar had je het dan te lezen? Had je vast plak? Ja, ik lees dat bij mijn maatdeel. Alleen nog dit skip dat we hier weer een overhaatje. Want de meeste koer net plat in eerste instantie. En dus toen nogal een joekel van meester, dus we konden het onder de 50 bregen terug. Dus toen dacht ik, dan lees ik hem bij Akkerum, bij de Kwijnje, daar is een eilandje. Dus ik denk, dan koop ik het eerst daar wel even daar. En gelukkig ging ik hem snel verkocht, want ik denk dat ik ooit voor gezeik met de gemeente aan hier. Maar zo, omdat dat skip dus vol met rotzooi lag. En hij wie dus de was op een golven van, lag nog alles om in dat skip. Dus het wie al een pleuren zo en toen wie het helemaal het best. Dus nee, het wie echt... Maar de handel is blijkbaar goed dan in dat spel. In dit geval was toch zeist een product kapot met al die opknapt worden. Het is een vieze bende. Ja, maar het is toch krijg je zo'n skip kwijt. Ja, maar wist dat het is? Het is gewoon een heel mooi oud skipje. En er zijn echt nog wel liefhebbers die er wel doorheen sjoggen. Die moeten dat helemaal opknappen. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk ook een kwestie van... wij het goed inkopen kennen. En dan verkeep je het waar ik wel van netjes in prijs. Want en zet doet dan ook weer op Marktplaats? Of ja, Marktplaats, Facebook. Die ja, ik wil. Ja, meestal probeer ik het eerst zo even. Als ik weet dat iemand wat ziek is, dan zeg ik van, nou, dit is ook wel wat, wist je wel. En, want het weer wel mooi. Ik zie dat skipper voor. Ja, het weer echt nog de bende. En ik zie dan de telefoon weer in. Ik zei, ik heb dat skipje er nog voor, jongen. Ik zit er nou weer in, maar wat een mooi model, jongen. Prachtig. Ja, ik zei, het is echt een heel mooi skipje. Dat is echt wel wat van die. Helemaal origineel. Ik ging de telefoon op en mijn maat zit daar en zei, wat skip hier staat nou? En die Erik. Ik zei, ik zie ook nou pas het hele paddeksel eruit.
Dus ja, nou ja, zo de gek ik wil wat met elkaar onder het varen. Ja, dat wel gezellig. Het wordt een wereld op zichzelf. Heel veel toeristen en mensen gaan een bootje. Ja, maar dit is wel oors. Doe ze in een orenhandel. Ja, dit is... want ik zit dan wel eens... mensen zeggen dan van ja... maar hij laat helemaal in Friesland. En dan denk ik, ja, maar als je een flink bedrag uit jou voor een boot... dan kan je ook wel even naar Friesland rijden. Want dat is altijd de worst wat keepje. Dus dan kan je dat ik wel even omrijden. En dat hebben wij ook zo. Ik bedoel, wij zeggen een boot lezen op internet en die laat dan in oude tongen. Nou, een heel soort mensen zeggen, nou, daar ging het helemaal heen. En wij zeggen, we gaan er gewoon heen en stappen in de auto. We zijn mooi daar vet en we eten even ergens wat en we gaan naar huis. Ja. En als je altijd nog meer op een route laat en dan maakt ze gewoon daar van. Dus ja, en dat is gewoon in deze handel, ja, het is gewoon een oorslag meesken. Dit koop je net als je impuls aankoopt. Maar misschien wel in de coronatijd dat het toen wel even oors weer. Maar omdat mensen dan gewoon een boot hebben en dat ze... Maar ja, wist er zit gewoon altijd werk op zijn boot. En ik bedoel, dat is gewoon... als het een cruiserke hebt of zo, dat is wat lietser en dat is wat gladder en... maar dit ben gewoon roege boten en je hebt er altijd onderhoud aan. Dat denk ik gewoon zo. Maar er zit eigenlijk altijd wel handel in dus. Ja, maar ik zeg altijd, als het een mooi model is, dan zit er handel in. Lelijke skippen, die verkeep je haast net. Ja, of je met hem heel goed keep hebt en dan zit er van... Nou ja, of met een heel soort rond in zitten. Want Sint-Wurg, maar de woningnood... ja, ken meestal ik wel zeggen van, ik ken op dat skip wel ben je, wist je wel. Dus dat had ik wel zien dingen. Maar ik vind altijd, als iets een mooi model hebt, ja, dan moet ik gewoon eigen vragen. Dat ik gewoon, want ik, ja, dat is ook een skip, ik denk, ja, maar als dat en dat en ondost, dan wordt het een mooi skip, wist je wel. En dat ben ik gewoon denk, ja, dat moet je even zien. Ja. Want een beetje tussen best stoppen als skipper. Ja, dan was het klusje, maar... Had je net met week op, week af? Nee. Wie is de kleer mee? Nou, nee, helemaal niet eigenlijk. Nee, ik vond het eigenlijk wel leuk. Ja, dat betekende van bij, dat hoefde van mij net te horen. Maar ik ga nooit een hekel aan varen. En nog net, want ik vind het prachtig mooi werk. Maar ik bedoel, ja, als je van je plezier is om te varen kennen, dat is ik mooi. Ik ga lauwer zelfs en een rondje met mijn eigen boot te varen dan dat ik voor een baas de hele dag mijn bakjes in de wereld varen ben. Dat is het wel. Want du hast altijd op de binnenvaart zitten. Hast du ooit, maar dan geven we waarom naar die squaltijd, ooit dreamt door de grote vaart bijvoorbeeld? Dan sta je van, nou jongen, ik wil wel eens een keer naar Rio de Janeiro. Nee, nooit. Nee, hè? Nee, heb ik nooit. De goede hoofd. Nee, heb ik nooit gehad. Ik ging nou, want we zijn nou wat bezig met een boot te verkepen. En dan wil je de vraag om ik naar Kroatië brengen woon. Nou, dat vind ik wel mooi. Dat is meer een eenmalig avontuur. Ja, maar dat vind ik wel leuk. Maar dit is wat oors dan op een grote vaart. Ja, dat lakt me helemaal. Het is al lang van huis en een week lang in Meeskens. Ja, ik ben van de gezellig. Mijn crew. Ja, natuurlijk. Want ik heb mijn crew wel gezellig. Maar ik zoek wel eens een keer zoals een dag op volle zeewollen. Dat vind ik hartstikke leuk in. Maar het hoort van mij net weken achter elkaar. Een man van het water, maar vooral van binnenwater. Ja. En die zee, speelt dat nog een rol in die beleving? Nee, helemaal niet. Nee, want ik wist dat het is. Ik mag gewoon heel graag, maar als ik maar een boot aan het varen wie ik heb bijvoorbeeld wel op containerskip vaart. En dan wist dus 3 dagen die kant op aan het varen en 3 dagen die kant op aan het varen. En dat vond ik eigenlijk helemaal net zo vol aan. Ik ben gewoon lauwst. Als ik mijn duwbootje vaar, dan is het gewoon hier een bakje Dallas, daar een bakje Waihai, daar een bakje Dallas en daar een bakje. En dan ben je heel daar mooi in de weer. Ik bedoel, want ooit ben ik al gauw een beetje filmpjes te zien. Dus ik ben gauw uitleiden dan heel soort dingen. En als ik de hele tijd wat bezig ben en ontvaren ben en zeg maar van alles en nog wat, dan heb ik het volle meer aan mijn zin. Dat vind ik volle mooier. Dus ja, dat is gewoon, ja. En dat heb ik maar mijn eigen boot. En dan wordt het zeker, dan lees ik hem hier even de hel en dan gaan we even zitten, neem een kopje drinken en dan gaan we verder. En draaien we even een plaatje, maar dat geven we nooit aan. Van de Rolling Stones, het nummer Star Star. De Stones, Star Star. Waarom dit nummer? Ja, het is nou even mijn persoonlijk favoriet. Ik draai me heel soort. Ik ga hem laatst een keer op radio. En toen zei ze van... dit nummer wie ooit bij de NPO inbracht. Dit wie plucht. En dat nummer heet Star Star. Dus ja,
wat kan er nog een keer. Dus en toen hebben ze hem eruit en toen hebben ze hem dus live in de uitzending. Hebben ze zo, hem die plaat uit, nou, dat kan het. Want ja, ze zongen natuurlijk, wat was een star, no? Dus ja, en dat vind ik dan wel weer mooi, wist je wel. Dat is dan iets, gewoon zo, oh ja, dat nummer voor de Stones. Oh, dat zetten we op, leuk, weet je wel. En dan, ja, blik toch dat er een heel andere tekst aan zit. En ik begreep van dat Squanheid nogal fan is, hè? Ja, die is grut Stones fan. Echt niet. Ja, zeker. Ja, die luistert, die kennen alle nummers en zo. En ja, hij is nou, het krijgt, ja, skoft ziek geweest. En nog steeds wel. Hij is nou, laat nou bed. Of tenminste, hij is thuis wel, maar hij is naar rolstoel en zo. En, maar acte weer en dan nog even praten en even, kijk dit wel en deze van de Stones en zo. En dan, ja, je moet ik zien geheugen met wat trainen, alles moet wel een beetje op gang komen en zo. Maar de muziek, jongen, dan even overmand door emoties en dan zo, ja, dat is die en dat is die. Ja, die vindt dat prachtig. En ik vind de Stones ik gouden. En ja, terwijl we van huis uit heb ik net eens heel soort Stones mooi kregen, maar... Wat stond er thuis op vroeger? Eagles, Bruce Springsteen, die is mijn groot fan van. Kelly Family, dat vind ik altijd nog wel mooi. Ja, dat en is hard status quo en zo. En dat weer wel een beetje wat er bij ons zo draait. Alleen zat mijn familie altijd zo, ik weer van de oude lullenmuziek. Nou, ik luister Elvis en Johnny Cash en zo. En dat werkt bij ons dus eigenlijk haast nooit. Komt er een oude geest in die dan? Nou, dat zijn ze meestal wel eens, hè. Een oude ziel hebben. Nou, ja, maar ja, ik weet niet wat dat is. Maar dat wie net bij ons dus dat draait wel. Maar mijn zuster die wie nog een beetje van hardstyle, hardcore. Zo. En dan zou je hard van, oh, nou, een keer die kutmuziek aan de slag, maar een moker erop laten. Dat wie altijd direct klaar. En ik mocht altijd rustig mijn muziekjes draaien, want ja, dat wie wel goed. Dat wie niks mee mooi. En ja, dat vind ik, de Eagles, dat vind ik nog steeds altijd prachtig. Ik bedoel, die muziek die wij van huis uit maar kregen, hè, dat luister ik alle nog wel. Creedence luister soort ik, ja. In de boterhandel, ze noemen eens een paar dagen weer op een skip. Ja. En nog vooral als artiest op een paard. Dat is niet business, om het te zeggen. Ja. Dat past hij dus wel, dat artiesten bestaan, entertainment bestaan. Ja, ik weet ja, dat vind ik leuk. Dat is een soort rondreizende troubadour dan. Ja, jouw beetje naam. Ik weet maar is dit een gedroomde bestaan op dit stuit? Dit is Westie bij veel? Ja, terwijl vroeger ik dat helemaal niet. En ik kijk, nou, maar de muziek, ik heb nooit ambitie gehad om de muziek in te gaan. Vanaf, tenminste, toen ik op gitaarles ging, heb ik nooit gedacht, ik wil later muzikant of zo. Alleen, dat is gewoon zo roem. En als je het aan druktemmen krijgt, dan denk je, ja, ik doe nou 2-3 keer 3 kwartier of zo, 2 keer 3 kwartier. En dan heb ik het wel verzinnen voor die dag. Of ik zit elke morgen van muisbetieten jongens laten op een boot. En als ik het dan mooi 2 dingen die ik heel leuk vind aan kan. Ja, dan dat maar. Maar best een brood paard? Ja, ik ben alle weekend haast wel op paard. Ja. Want het hele live circuit, om het zo maar zo te drukken, had het behoorlijk zwier gewoon tijdens de COVID. Ja. Ben ik een product kroegen die haast niks meer doen, gewoon live muziek. Had ik het idee, maar doe best een man. Daar merk ik het net echt van. Nee, die agenda is aardig geëxplodeerd. Het peelt terug. Het is net dat ik echt, maar het is vaak, heel vaak heeft wel dat mensen dat het draaien voor in een datum komen, dan zit weekend erop, bijvoorbeeld een keer niks heeft of zo. Maar op zich valt dat wel mooi. Ik ben wel, en ik blok ik wel soort en dat wordt me ik net altijd in dank aan, maar ja, want ik vind het gewoon heel belangrijk. Ik heb die oude boot, daar mag ik graag eens in mijn voet. En mijn vakantie, zei ik. Wij gaan, mijn vrouw is 14 jaar ouder dan ik ben. Dus wij zeggen ik van als ik maar pensioen ben, dan kan het bij haar wel haast gebeurd wezen. Dus wij zeggen gewoon, nou, maar de bouwvak neemt wij 6 weken vakantie plak van 3 of 4 jaar. Je neemt er gewoon voor. Nou ja, wij leven nou. En ik bedoel, het kan er dan wel heel hoors bij lezen. Want ik bedoel, dat ik 64 ben, dan is hij mooi uit je ouder. Een jong kerel, toch? Ja, ik ben een jong kerel, maar ja. Even voor het komende jaar, wat ben je plan? Gastplan? Ja, nou, ik heb de laatste die een heel soort vestjes kruin. En dus daar wil ik misschien wel even die een door van opnemen. Ik ben net iemand die dan een heel album opneemt. Want er woont een single uit, hè? Er is een single, ja, gewoon. Ja, en, in wat taal? Nederlands en Fries? Ja. En dat is gewoon leuk. En dat vind ik, want
als je een heel album uitbrengt, denk ik altijd dat een heel soort versjes achterwege bloeien die je eigenlijk net echt oppakt worden. En ik denk als je gewoon steeds even een plaatje, even op nijplugst en even dit en even dat. Ik denk dat daar volle meer... daar is daar volle meer aan heeft. Dus ik bloe gewoon terugschroeven en er komt steeds wat bij en zo. Dat vond ik het album, Max, is een Zwetse sfeer. Ja, maar dat weer eigenlijk weer dat gewoon een mooi statement van die. Ja, ik ben Frederik de Zwetser, ik maak je muziek en dit ben ik. Ja, maar ja, dat is dan wel, dat is leuk. Maar dat ook haast niet wel, hè. Als je ook haast een heel soort nummers weer uitbracht hebt, dan kan ik daar wel weer een album van maken. Maar, of een cd in ieder geval. Maar het is net, ik denk net als die in één keer een heel album moet brengen. Dus ik denk dat dan, ja... Maar ja, dat is mijn persoonlijke mening. En dat zal vast mening wij die er over zo denken. Maar ik vind, ik vind het leuker om gewoon zo naar een plaatsje te brengen. Gewoon op zijn Nederlands. Is intussen te streamen. Single is uit. En komen hier spelen in de boterhandel. Lekker leven. Genieten met de vrouw. Ja, ik hoop het. En lekker er ook in dus. Daar gaan we voor. Ja, dan komen we toch uit bij de ultieme troubadour, zo gaat ze willen. Ja, Johnny Cash, ja. Mijn allerlievelingst. Is dit een beetje de rode lijn in je muzikale leven, Johnny Cash? Ja, denk ik wel. Ik heb hem zelfs op mijn arm tatoeëerd. Dus serieus is het wel. Maar deze... Wat had die man, wat de rest net had? Wie is die man? Dat ik gewoon... een roege man. Hij zei hoe het is. Hij speelt wat er... Ik... muzikaal beperkt. Dus betalingen hebben dat wel gemeen. Want hij speelt altijd maar wat en saai. Als ik dan live optreden zeg ik tegen... Volgens mij speelt het zo heel wat als wat in band nou aan het spelen is. Ik weet niet eens dat er een stekker in de gitaar zit. Maar gewoon die stem, dat gitaar op merg en been. Het is gewoon een man die het leeft. Hij heeft van alles mooi maken. Van alles uitvonden. Het weekend boefke. Nou, ben ik soms zelf, ik was wat. En ja, dat maak ik wel hoor. Ik vind dat mooi. En het is een beetje, echt hele mooie muziek maken. Onder andere Folsom Prison Blues. Zeker. Is dat zijn mooiste, vindst? Dat vind ik wel een van de mooiste. Ik weet net dat het de mooiste is, want hij gaat zulke mooie nummers maken. Maar het is altijd een nummer. Ik altijd maar begin ik optreden in. En ik denk, dat is een die speel ik altijd. Dus die er dan ik wel in het lijstje. Maar het is wel een heel moeilijke vraag, hè, dat lijstje. Dat moet ik wel heel taai aan. Want jeetje, mina, bedenk het maar. 5 nummers. Dat is een soort kindermoord. Van, nou, wat band zou ik kiezen om dit te maken? Ja, dit programma zet hij tot goede dagen. Ja. Voor het mooiste weer, dank u wel. We draaien Johnny Cash en ontgauw bij mijn nieuwe single. Nou, Ja, komt goed. dank u wel, jongen. My mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die.